De uitspraak van Nederlandse klanken. Deel 1. Korte en lange klinkers. Klanken in het Nederlands worden verdeeld in klinkers, medeklinkers en tweeletterklanken. In deze video gaan we oefenen met de uitspraak van klinkers. Luister en zeg na. Man. Maan. Bos. Boos. Lip. Fiets. Les. Lees. Mus. Muur. De A, O, I, E en E noemen we korte klinkers. De A, O, I, E en U noemen we lange klinkers. Er is een verschil in uitspraak tussen korte en lange klinkers. Dit komt door de spanning van je mond. Korte klinkers maak je met een slappe of ontspannen mond. Lange klinkers maak je met een actieve of aangespannen mond. We gaan nu oefenen met het uitspreken en herkennen van korte en lange klinkers. De A en de A. De A en de A. Bij de A is je mond ver open, meer dan bij alle andere klinkers. Als de dokter in je mond wil kijken, moet je ook A zeggen. Je mond is dan ver open en de dokter kan goed kijken. Bij de A is je mond niet zo ver open als bij de A. Luister. En zeg na. Raam. Ram. Maat. Mat. Daas. Das. Welke klank hoor je? Hoor je de A of de A? Man. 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 Pas. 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 Waar. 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 Stad, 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 kaas, kaas, kaas. De E en de E. De E en de E. Bij de E is je mond breed en een beetje open. Bij de E is je mond minder breed, maar verder open dan bij de E. Luister en zeg na. Geen. Heb. Weet. Wet. Leef. Lef. Welke klank hoor je? Hoor je de E of de E? Les. Les. Les.
Ting. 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 Stem. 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 Mee. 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 Hen. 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 De I en de E. De I en de E. Bij de I is je mond breed en een klein beetje open. Bij de E is je mond minder breed en verder open dan bij I. Lange klinkers maak je met een actieve mond. Dit kun je voelen aan je wangen. Korte klinkers maak je met een slappe mond. Luister en zeg na. 10. Tin. Vies. Vis. Wiet. Wit. Welke klank hoor je? Hoor je de I of de E? Vind. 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 Kies. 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 Dier. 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 Min. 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 Ik. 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 De O en de O. De O en de O. Bij de O zijn je lippen rond en je mond gaat verder dicht. Bij de O zijn je lippen ook rond. Je mond gaat niet verder dicht. Luister en zeg na. Koop. Kop. Boot. Bot. Boon. Bon. Welke klank hoor je? Hoor je de O of de O? Brood. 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 Roos. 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 Boom. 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 Noot. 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 Grond. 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 De U en de E. De U en de E. Bij de U zijn je lippen rond en ze bewegen naar voren alsof je een kus geeft. Bij de E zijn je lippen ook rond, maar ze bewegen minder naar voren dan bij de U. De E is een luie klank. Het kost weinig moeite om E te zeggen.
Daarom zeggen veel mensen als ze nadenken. U. De e wordt ook vaak uitgesproken als u, zoals bij lopen en praten. Luister en zeg na. Zuur. Zus. Duur. Dun. Kuur. Kus. Welke klank hoor je? Hoor je de u of de u? Dun. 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 Uur. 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 Mus. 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 Munt. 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 Nut. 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 Abonneer je op mijn kanaal voor meer video's over de Nederlandse taal. Heel erg bedankt voor het kijken.